Hallo iedereen, welkom in deze video waar we 10 woorden gaan zien met ui. Als we u en i samen hebben, zoals hier naast elkaar u en i, dan wordt dat uitgesproken als ui. Dit is een video waar je de uitspraak van ui kan oefenen. Uitspraak, daar hebben we ook al ui in. Uitspraak. Voordat we beginnen, wil ik jullie vragen, geef mij een duimpje straks als je de video leuk vindt. Abonneer als je dat nog niet gedaan hebt. En zet iets in de comments. Reageer op de video. Schrijf wat woorden met maakt niet uit wat. Dat zou ik heel leuk vinden. En dat helpt mijn kanaal om hoger in de rankings van YouTube te komen. En dat kost niks. Dat is helemaal gratis. Maar goed, dat gezegd zijnde, gaan we beginnen met ons eerste woord. En dat is buiten. Buiten. Let wel, mijn uitspraak is het Nederlands van België, van Vlaanderen. Niet van Nederland. In Nederland krijg je daar nog iets langer eigenlijk, dan zou je zeggen buiten, buiten. Maar er staat geen J tussen, het is niet buiten in het Vlaams. Dus het Nederlands van België, het is buiten. Een zin, een voorbeeldzin, de kinderen spelen buiten. De kinderen spelen buiten. Buiten. De tuin. Dit is een tuin. In de tuin staan veel bloemen. De tuin. De uil. De uil is een nachtdier. De uil. De ui. U plus I, u, is ook een woord. De u. En wat wij soms ook zeggen in het Vlaams, de ajuin. Hangt er een beetje vanaf waar je bent in Vlaanderen. Correcte woord is u, maar heel veel mensen zeggen ajuin. De u, de ajuin. De muis. De muis. Het huis. Het huis. De huizen. De huizen is meervoud. En je ziet huis, een S op het einde. In het midden van een woord wordt de S een Z. Het huis. De huizen. De trui. De trui. De truien. De truien is meervoud. Wij voegen en toe voor het meervoud. De trui. De truien. Het fruit. Het fruit. Duiken. Dit is het werkwoord. Duiken. Duiken. Het fluitje. Het fluitje. Het duimpje. De duim. Het duimpje. Vergeet het duimpje niet.